mij zit Wim Slijver aan de linkerkant, voorzitter van de Raad van Commissarissen, en onze hoofdtrainer, nog altijd Stanley Menzo. Wij zitten hier, we hebben een tweetal mededelingen voor u. De eerste mededeling waar ik mee wil beginnen is het feit dat wij gisteren geïnformeerd zijn en vanochtend door Stanley dat hij onze club gaat verlaten. Hij heeft een verzoek ingediend tot ontbinding van zijn contract. Dat hebben wij gerespecteerd. Met pijn in ons hart moet ik daarbij zeggen, want Stanley heeft bij ons uitstekend gefunctioneerd de afgelopen 2 jaar, ruim 2 jaar dat hij bij ons werkzaam is. Het heeft te maken met het feit dat Stanley een nieuwe club heeft gevonden. Een club op een wat hoger niveau op dit moment. Ons is verzocht vanuit zijn nieuwe club om geen mededeling te doen over de naam van deze club. En dat respecteren wij dan ook. Dus het is, wij betreuren uiteraard zijn vertrek. Maar de mens en trainer Stanley gunnen we deze stap. Alhoewel wij ons beseffen dat het voor ons op een moeilijk moment komt als club zijnde. Omdat wij sportief ook nog wat uitdagingen hebben te gaan. De tweede mededeling die ik wil doen is dat wij afgelopen week overeenstemming hebben bereikt met Henk de Jong, de huidige trainer van Harkemaanse Boys, om onze technische staf volgend seizoen te komen versterken. Daarnaast hebben wij gezien de ontwikkelingen rondom Stanley zijn persoon in de vorm van onze voorzitter van de Raad van Commissarissen, Wim Slijver, een verzoek ingediend bij Harkemaanse Boys om Henk de Jong per 1 januari aan de slag te laten gaan bij onze club. De versterking van onze staf. Alfons Arts blijft aan voorlopig als hoofdtrainer, zal de taken van Stanley waarnemen. In ieder geval vrijdag en wat ons betreft tot de winterstop. Wij zijn tevreden over zijn werkzaamheden. Dus die blijft bij ons. En dat was het wat mij betreft. Ik weet niet of Stanley nog even zijn vertrek wil toelichten. Dan geef ik hem daar graag de gelegenheid toe. Ja, elk vertrek is moeilijk. En zeker als je ergens hebt gewerkt met veel plezier. En toch wel met succes, moet ik zeggen. Met leuke mensen die je mag. Maar dit soort dingen gebeuren. Ik heb inderdaad de ontbinding aangevraagd van mijn contract. En ik heb ook duidelijk aangegeven aan de club dat het niet zo is dat ik, zoals men nu al suggereert, een zinkend schip verlaat. Integendeel, ik denk dat het schip gewoon voor anker ligt en het anker gewoon gelicht moet worden. En hopelijk dat ik wegga, dat het anker dan gelicht is. Want deze club en deze spelers verdienen meer dan waar we nu staan. Ik heb dus ontbinding aangevraagd en ik ga aan de slag bij een nieuwe club, een nieuwe werkgever. Iedereen weet dat ik ambitieus ben en uitdagingen nodig heb in mijn leven en zeker in mijn sport. En dit is een enorme uitdaging, wat Alex al aan heeft gegeven. Ik mag van mijn nieuwe werkgever de club nog niet bekendmaken. Er wordt heel veel gespeculeerd. Ik word heel veel met meerdere clubs gelinkt. Het zij zo. De club geeft op zijn tijd geven ze aan wie zij aannemen. Dus dat horen we wel. Ik weet dat het een heel vervelend moment is. De situatie nu, de klassering, het spel. Ik weet dat ik de club en de spelers en vooral Alfons met een probleempje opzadel. Ik vind het geen groot probleem, een probleempje. Maar ik weet dat ze de kwaliteiten en de capaciteiten hebben om het tijd te doen keren. En zich te richten op de positie en de plaatsen die we voor ogen hadden. En ik ben er voor de volle 100% van overtuigd dat het gaat lukken. Ik wens iedereen waarmee ik heb samengewerkt, de club, maar vooral mijn spelers en Alfons, mijn technische staf, medische staf, wens ik heel veel succes dit seizoen aan de grond van mijn hart. Ik heb 2 mooie jaren hier gehad. Ik dank de club daarvoor. Het heeft me als mens, maar ook als trainer enorm verrijkt. Ik praat al een paar woorden Fries, maar
Ik dank jullie ervoor en ik wens jullie heel veel succes. En we komen elkaar in deze kleine voetbalwereld vanzelf wel weer tegen. Dank je wel. Ik zou graag even het woord geven aan Wim Slijver, voorzitter van de Commissarissen. Goed, ja, eigenlijk kan ik aansluiten bij datgene wat Alex zojuist heeft gezegd. De Raad van Commissarissen die vindt het buitengewoon jammer dat Stanley op dit moment vertrekt. Aan de andere kant kun je een positie verbeteren, voor hem ook niet in de weg staan, willen we ook niet, verdient hij ook niet. We hebben Stanley buitengewoon hoog als trainer, maar ook als mens. Hij heeft hier fantastisch gefunctioneerd. Ik heb al eens gezegd van als je de statistieken dus naast elkaar zou leggen, zou het mij niet verbazen dat het de best gepresterende trainer van Cambuur is geweest. Het verduveld weinig verloren, heeft hoog gespeeld altijd. En in dat kader is het ook buitengewoon jammer dat hij vertrekt. Maar nogmaals, wij staan een positieverbetering voor hem ook niet in de weg. Willen we ook niet, verdient hij niet. We wensen hem heel veel succes in zijn nieuwe kring. We hopen hem echt zo nu en dan nog weer eens even in ons midden te hebben. Want ook die persoonlijke verstandhoudingen die zijn tot op de dag van vandaag zijn die denk ik uitstekend met de club. Alex heeft net al even aangegeven dat wij het afgelopen weekend ook contact hebben gehad met Henk de Jonge. Dat komt natuurlijk niet zomaar uit de lucht vallen. Maar nadat Henk ook te kennen had gegeven dat hij bij Herkenmasse Boys weggaat, het laatste seizoen is er al eens even contact met hem geweest. Daarvoor ook. Gemeenschappelijke vrienden, tussen enerzijds Alex, tussen mij en Henk, die maken dat contact over het algemeen wel eens wat gemakkelijk. We hebben een afspraak gemaakt, contact met ingang voor volgend seizoen. Dan komt Henk in ieder geval. Maar wat Alex net al heeft aangegeven, we hebben Herkenmasse Boys, heb ik vanmorgen gevraagd om Henk, als het even kan, eerder vrij te geven. En dan gaan we in de loop van de week daar eens rustig verder over praten. De eerste, moet ik eerlijk zeggen, de eerste reactie van Herkenmasse Boys was, dat doen we niet, dat is onbespreekbaar. Maar ik neem aan dat we daar toch op een goede manier uit kunnen komen met Herkenmasse Boys. Dat is het wat mij betreft op dit moment even. Ja, ik heb iedereen bedankt, maar ik vergeet eigenlijk misschien wel het belangrijkste. En dat zijn eigenlijk de supporters. Het is mijn derde club als trainer en ik heb hier fantastische supporters garen ervaren. En hun vooral wens ik heel veel succes toe, want dat verdienen ze. Elke week weer je club steunen. En ik hoop dat ze die club ook blijven steunen, want dat verdienen ze. Of dat verdient de club. Dus ook de supporters wil ik bij deze van harte bedanken voor deze 2 mooie jaren. Goed, wat ons betreft blijft het hierbij en kunt u na afloop aan de individuen achter de tafel vragen stellen indien u dat wenselijk acht. Dank u wel voor de aanwezigheid en u komt naar het Cambuurstadion. Zijn er vragen? Snoes? Ja. Toch wel? Stel die vertrekt direct, begrijp ik uit dit verhaal? Per nu, zeg maar. Hij heeft vandaag zijn laatste training geleid en we hebben net de spelersgroep geïnformeerd over zijn vertrek. Wordt er door de club waar hij naartoe gaat ook een afkoopsom betaald aan Cambuur? Daar doen we geen mededeling over dat soort zaken. Dat zijn inhoudelijke, dat is een contract van iemand en dat houden we even voor ons, Geert. Maar je lacht er wel bij. Ik lach er altijd bij, maar ik denk dat jij het ook niet fijn zou vinden als we over jouw arbeidsovereenkomst bij de omroep praten. Dus daar doen we geen mededeling over. Nog even over Henk de Jong. Die komt in ieder geval niet voor 1 januari hier? Of hebben jullie nou het idee in het overleg met Herkenmasse Boys om toch ook snel in te laten stromen? Wat ons betreft, kijk, je kunt je voorstellen dat wij natuurlijk ook overvallen zijn door de snelheid waarmee de andere club zich bij ons gemeld heeft. Afgelopen week. Wat ons betreft is dat pas op 1 januari aan de orde. Okay. Maar niets is zo veranderlijk als de voetballerij, Geert. Maar als dat zo is, krijgt Alfons dan een tijdelijke assistent? Daar moeten we nog even over praten met Alfons en met de mensen die er betrokken bij zijn. Dat lijkt mij wel. Maar jullie hebben nog geen idee wie dat is? Nou ja, goed, we hebben wel een paar mogelijkheden daartoe. Mensen intern, maar daar zijn we nog niet uit. Nee. Vanwaar de geheimzinnigheid over de club waar Stanley heen gaat? Dat is op het verzoek van de nieuwe club. En dat heb je dan te respecteren. Als zij dat graag willen, dan respecteren we dat.
Meer vragen? Goed, dan dank ik u voor uw aanwezigheid. Dank u wel.